kinderboerderij en ja, we doen allemaal verschillende dingen, zeg maar. En het is hier super. Doop is verantwoordelijk voor de rotten. Ja, dat ben ik. En wat mast je ervan? Nou, de hokken verschonen, de voer- en waterbakjes schoonmaken en, ja, en gewoon de poepjes eruit halen en eventjes netjes maken. Ja, en af en toe gewoon even lekker knuffelen met ze. En hier komt de emmers weer te staan. Hier komen de emmers weer te staan. En Betty, wat is die taak? Nou, de skipjes doen het even. De schaapjes. Binnen de ski op je rek? Ja, kom maar in mee. Hier. Ja. En hoe lang doet dit werk al? Al 24 jaar. Al 24 jaar ben ik er al. En wat vind je zo leuk aan het werk? Nou, in de buitenlucht. Buitendoor werken. Maar je hebt wel een prachtig mooi plakje. Ja, wij hadden nieuwe kantine gekregen. Nog niet gekregen, maar moest wel vertellen worden. Maar dat ging niet hoor. Maar Wat is je mooi? Ja, klopt. We hebben een tijdje geleden zijn we het verbouwen geweest, omdat nou ja, dat was allemaal oude spul en zo. En het was al een vervanging toe, zeg maar. En vooral ook de wc's waren hartstikke oud. Dus op een gegeven moment hebben we nou ja, gezegd van nou, we willen gaan verbouwen. De gemeente heeft dat niet meerdere keren niet proberen goed te keuren, maar op een gegeven moment hebben ze gezegd nou, het is nodig. We zijn er ook heel blij mee dat het een nieuwbouw is, zeg maar. Dus nieuw dak hebben we erop en alles, met riet. Dus de meesten kunnen wel langskomen. Jawel. Het is altijd wel een gezellige boel met z'n allen. Dus, ja, het is altijd gezellig hier op de werkvloer. Dus je kan met iedereen goed lol maken en alles. Dus nooit oneenigheid of zo. Gewoon altijd wel gezellig. Nou, dat klinkt echt als een topbaan. Ja, absoluut. Ik heb het hier ook super naar mijn zin. En ja, mijn hart die, ligt toch echt hier, zeg maar.